Goedenavond. Drenthe heeft een primeur voor Nederland. Een nieuwe manier om de eikenprocessierups aan te pakken is voor het eerst hier bij ons uitgeprobeerd. Ik denk dat dit de inzet moet zijn op zoveel mogelijk, op natuurlijke wijze, het beestje te gaan bestrijden. Ja, voor zover je hem bestrijden kunt. Kwijtraken doen we hem niet, maar dat we hem in toom kunnen houden. Morgen is het een kwart eeuw geleden, maar de val van Srebrenica is nog lang niet vergeten. Droge veengrond zorgt voor ingewikkelde situaties bij boeren. En krijgen we nog wat anders dan regen, Robert Oosting? De Drentse rockband Skik die schreef al eens een nummer over klotenweer. Nou, dat is het. Maar er komt verbetering in en daar praat ik je Dominique Nijs wel helemaal voorbij. Eikenprocessierups is allesbehalve geliefd. Die brandhaartjes van die rups veroorzaken jeuk, bulten en oogklachten. Nou, om het aantal rupsen terug te dringen is er een nieuwe methode ontwikkeld. En Drenthe heeft de landelijke primeur. Deze kist is het nieuwe wapen in de strijd tegen de eikenprocessierups. De afgelopen jaren is de gemeente Westerveld druk bezig geweest om het aantal natuurlijke vijanden van de rups, zoals sluipwespen en sluipvliegen, te vergroten. En daar moet deze kist bij gaan helpen. We hebben echt gleufjes gemaakt en hier is de opening. En hier ziet de sluipwespen en de sluipvliegen die eitjes afzetten in of op de rups. Daar komt een larfje uit, die vreet de rups van binnenuit weg. En dan in plaats van een vlinder uit te komen, komt een vliegje of een sluipwespje. Die besparen we. Normaal gesproken worden de nesten, waar nog veel natuurlijke vijanden in zitten, opgezogen en verbrand. Maar door de nesten in de kisten te plaatsen, kunnen de sluipvliegen en wespen nog wel uitkomen en stijgt het aantal natuurlijke vijanden. Pas als het nest helemaal leeg is, wordt het verbrand. Maar de kist heeft nog een functie. Hier kunnen zelfs vlinders overwinteren, kevertjes, liefjesbeestjes. Dus in feite is naast natuurlijk vijanden, hebben wij ook een soort van insectenhotel hier. Gemeente Westerveld is blij met de nieuwe kisten. Ik denk dat dit de inzet moet zijn op zoveel mogelijk, op natuurlijke wijze, het beestje te gaan bestrijden. Ja, voor zover je hem bestrijden kunt. Kwijtraken doen we hem niet, maar dat we hem in toom kunnen houden. Daar gaat het op dit moment om. Uiteindelijk is het de bedoeling dat de kisten op meer plekken in Drenthe komen te staan. Zo'n systeem kan later ook in een woonwijk. Want als je in een woonwijk ook natuurlijk vijanden hebt, dan hoef je ze ook niet af te voeren, maar je kunt ze even een poosje laten staan. En deze kisten zijn zo zwaar dat je ze niet meeneemt, hoor. Die til je niet even weg? Nee. Zelfs de deksel is al zwaar. Vliegveld Eelde heeft, naar eigen zeggen, de drukste maand sinds jaren achter de rug. Het aantal vliegbewegingen steeg in juni met zo'n 50% vergeleken met dezelfde maand vorig jaar. En die drukte heeft het vliegveld te danken aan het toegenomen aantal lesvluchten door het samengaan van vliegscholen van KLM en Martinair. Aan het begin van de coronacrisis mochten ook die lesvliegtuigen, net als de commerciële vliegtuigen, niet de lucht in. Maar sinds juni vliegen ze weer volop. Ook waren er meer privévluchten dan vorig jaar juni. En sinds vorige week vliegen er ook weer commerciële vluchten vanaf Eelde. Het is niet zo dat omdat het nou 25 jaar geleden is, dat het anders is. Het is elk jaar is het zo. Hè? En ik kan er nou gelukkig beter mee handelen, beter mee omgaan. Maar ja, dat heeft ook heel veel tijd gekost. Daar gaan we het zo meteen over hebben. Eerst naar boeren in veenweidegebieden. Die staan voor grote uitdagingen. De grond moet niet te nat zijn, maar ook weer niet te droog. Want dan klinkt het in, stoot het veel broeikasgassen uit en verdwijnt het uiteindelijk. Nou, dat speelt vooral in het gebied rond Dwingelo en Ruinewold, zoals bij Uffelte. Eindelijk regen nadat het neerslagtekort op de hoge Drentse zandgronden deze maand al recordhoogtes bereikte. Het is wat laat. Ja. Ja, want de meeste gewassen in dit gebied die redden het wel redelijk goed volgens mij. Ja? Waterschap Drents Overijsselse Delta staat voor de taak het waterpeil hier zo te beheren dat Henk Pol uit Uffelte hier kan boeren. Hans Peerboom van het dagelijks bestuur van het waterschap noemt dat een ingewikkelde klus. En wat zie je dan? Als je dan een groot perceel hebt, dan zie je hier en daar waar het het droogst is, zie je het sneller zakken dan waar het kort aan de sloot zit. Nou, als je dat niet goed doet, dan gaat een perceel dus op een gegeven moment hol staan.
En dan wordt het onbewerkbaar, want dan wil het water niet meer weg. Met alle gevolgen van dien. Dat funderingen in de problemen komen. Het kan ook zijn dat een natuurgebied te droog wordt. Henk Pol is net gepensioneerd. Hij verhuisde 30 jaar geleden van zandgrond naar dit veenweidegebied. Ik zag het altijd van, het is een laag ijs. Hè. Als je over het land rijdt, dan buigt het ook gewoon. En dat is best wel eng eigenlijk. Je moet goed uitkijken wanneer je dus op het land bent. Dat je niet door het ijs heen zakt? Precies, ja. Dus dat het één plaat blijft? Het moet één plaat blijven, ja. Als je erdoor zakt, dan krijg je daar plekken waar je jaren last van hebt. Een mogelijke oplossing is onderwaterdrainage. Simpel gezegd buizen met gaten in de veengrond waar water doorheen loopt. Het waterschap doet daar proeven mee. Maar het is te vroeg om te zeggen dat dat overal helpt. Daar moeten we meer onderzoek doen. En morgen is het 25 jaar geleden dat de Bosnische enclave Srebrenica viel. En de pijn daarvan is nog lang niet verdwenen en verdwijnt misschien wel nooit. Niet bij de Dutchbat-soldaten van de kazerne in Assen die machteloos moesten toekijken. En ook niet bij de overlevenden. Het is zaterdag 25 jaar geleden dat de enclave Srebrenica viel. Soldaten van Dutchbat, veelal gelegerd op de kazerne in Assen, konden niet voorkomen dat de Servische generaal Mladic met veel geweld door de enclave trok en duizenden mannen ombracht. Een beeld dat bij veel veteranen nog steeds door hun hoofd speelt. Nou ja, stonden we dan, ik met mijn collega's, tussen de vluchteling en de Serven die al bezig waren om weerbare mannen ertussen uit te halen. Paul Boomsma maakte destijds onderdeel uit van Dutchbat 3. Hij hield aan de uitzending PTSS over. Nu er veel aandacht is voor de val, trekt hij zich terug in de Drentse bossen voor een vakantie met zijn zoon. Het is niet zo dat, omdat het nou 25 jaar geleden is, dat het anders is. Het is elk jaar is het zo. Hè? En, ik kan er nou gelukkig beter mee handelen, beter mee omgaan. Maar ja, dat heeft ook heel veel tijd gekost. De band tussen Drenthe en Srebrenica gaat veel verder dan alleen Dutchbat. Alok Verloon uit Geeuwenbrug schreef een boek over de vrouwen van Srebrenica. En ik weet nog wel dat ik zo'n moeite had om daar niet meteen met die vrouwen zelf daar in tranen uit te barsten. En ik was zo geraakt door dat verdriet. Dat je echt dacht van ja, hier moet ik wat mee doen. Met hulp van allerlei partijen heeft ze zich ingezet om de bevolking weer een doel te geven. Bijvoorbeeld door het kweken van bloemen. De trauma's die de val van de enclave en de moordpartijen hebben opgeleverd is ook reden geweest om een bezoekerscentrum te vestigen in de voormalige basis van Dutchbat. Om het te verwerken en het verhaal te vertellen. Uiteindelijk blijkt dat je daar alleen maar bent neergezet als een poppetje die aan touwtjes van bovenaf wordt bediend. Hollandse vojnici vidjeli gdje muškarce odvode, što ništa učinili. En dat ons dat toch gelukt is en dat we daar de waardering van hebben gekregen, zowel van de nabestaanden en overlevenden, maar ook van de Dutchbatters. Ja, dat is toch iets wat trots, maar wat heel veel bevrediging heeft gegeven. 25 jaar is een punt in de geschiedenis. Dat lijkt lang geleden, maar vergeten wordt het niet. Er zit nog heel veel aan zier. Daar zijn we nog niet klaar mee. Nederland zou, ik denk, altijd daar alert op moeten zijn. Of ze daar nog ondersteuning kunnen bieden. Maar vooral ook in samenspraak met de mensen zelf. De meeste jaren doen we het vaak op een kazerne met collega's herdenken. Ja, in verband met de corona heeft dat ook roeten in het eten gegooid. Maar aanstaande zaterdag gaan we hoogstwaarschijnlijk met een grotere groep gaan wij denken. Ja, de komende dagen staan op onze website stil bij de val van Srebrenica. Met onder meer uitgebreide verhalen van betrokkenen. We bent even bij het Ermer Strand en er is hier van alles te doen dit weekend en ook de komende weken. En de organisatoren die hebt mazzel, want dit is de laatste dag dat nog stuk guur nat rut weer is. Op een paar buigjes na wordt het aardig beter de komende dagen. Vanavond klaart het al wat op en wat later op de avond ben er ook nog wel weer wat wolkjes te zien. Maar de sterren die ben er ook nog haal en het wordt wel koud met een graad of zo.
Morgen krijgen we de zon eindelijk weer eens een beetje te zien. In een droge morgen komt er in de middag nog een klein buigje voorbij. Maar goed, we zijn de laatste week wel wat wend. Het wordt ook aardig warmer, 18, misschien wel 19 graden. Ja, dan kijk ik me nog even vooruit. Zondag begint de dag wat mistig, maar de mistbank bent al gauw fort. En dan is de zon erbij, ook nog wel wat wolkjes. Maar over het algemeen een schiere dag met een graad of 19. Maandag wordt nog ietsje warmer met 22 graden. En het begint wat heijig, maar ook al gauw is de zon er weer bij. En dinsdag eigenlijk een beetje vanzelfde een mooie zomerse dag. Maar in de middag kan er toch ook nog wel een klein buigje vallen. Maar het mag niet al te veel naam hebben. En dat is voor de mensen die in Drenthe, zoals hier aan het Ermenstrand, evenement organiseert natuurlijk. Goed nieuws. Ik wens je een goed weekend. Tot een andere week. Dat is me net, Robert. Dankjewel. En dit was Drenthe Nu. En om 17:15, 19:15 en 21:15 vanavond zie je hier op TV Drenthe de documentaire 20 jaar na de brand. Het aangrijpende verhaal van Els Kuiper, die 20 jaar geleden bij een slaapkamerbrand in Nieuwbuinen haar zoon van 5 verloor. En haar zoontje van 3 raakte levensgevaarlijk gewond. Nou, zoals je ziet heeft hij aan rechteronderbeen is hij geamputeerd. Zijn rechtervingertjes zijn geamputeerd en zijn linkervoorvoet zijn geamputeerd. Maar Michael heeft zich verrassend ontwikkeld. Inmiddels is hij 23 jaar. Een sterke vent met een positieve levensinstelling. Die nog wel elke dag terugdenkt aan zijn overleden broertje. Volgens mij heeft hij wel echt zijn best gedaan om mij te beschermen tijdens die vuur gewoon. Anders was ik er net zo erg als hem aan toe geweest. En ja, als je daar zo bij nadenkt, dan denk je wel echt van dat is mijn redder geweest. Ja. Lekker man. Ja, dat is vanavond en ook in het weekend is de documentaire nog te bekijken hier op TV Drenthe. Dit was hem dan echt op rtvdrenthe.nl en natuurlijk in de app houden we op de hoogte van het laatste nieuws. Strung is er ook nog vanavond en daarin gaat Harm op zoek naar verhalen over 75 jaar vrijheid. Fijne avond gewenst, goed weekend.